hebben dit jaar heel veel deelnemers en daar zijn we erg blij met. We lezen dus echt een dictévuur wie dat ook bij het Groot Nederlands dicté gaat. En dan wordt gekeken naar wie het gespeld is uiteraard. Voor kijken naar de interpunctie. Voor gewoon eigenlijk van hoe tot de lui opschrijven wat een dictator gaat zeggen. En dan degene die het minste fouten heeft, die krijgt een leuk prijs. Moet ik al wat het vast binnen. Kijk ze even bij je en die is nog steeds. Muziek dan. Ja. Dus, ik geef u eerst het kans dat ik die ene keer hoor en daarna ga ik echt met stukjes voorlezen op hun kind schrijven. Op een goeie dag ging hun ma naar de markt en ze zag tegen haar kinder: jongens, ik moet commissies doen en dan ga ik bij tant Jes op de munt aan om gaat te klasjeneren. En ze doet niet. Hij doet gedikseld en als ze wolf komt, zeg hem dat er kind doet van. De geitjes gingen spulsjes doen, tot opeens op de deur gebunkerd wordt. Jezus, daar hebst het glazen, zag het uitste en het riep: waar is het? Doe het schenken van de deur, maak open, ik heb het koud, zag de wolf en al doog of er van Sint-Jaan kwam. Laat naar de doosberg, keekte de kleinste reuzenboys, die ongenutig gestrand waren en al hun grote mooi had. Even later kwam de duigen niet terug en zag met een hoegstumpje dat ze open moesten doen. Maar Geetje was even zo verstandig om aan de wolf te vragen om zijn poet te laten zien. De oude grauweleer wist dat er dat niet kon doen en klipseerde het hem. Jummig, nu moest er het anders bedenken. Heel hartelijk bedankt voor de aandacht. Die blijft. Ja, het viel best wel tegen op alle punten, dus misschien dat de 10 en 20 voor. Misschien wat toch de positieve dingen staat hingen. Nou, 383 stond erop. Ik denk dat dat het antwoord fouten is. Het was niet te doen, alleen. Niet te doen. Ja, dank u. Wat is een eker? De eker, dat is de eker. De jeker. Dat is hoofdletter E. Hoofdletter E. Ja, dan, ik heb hem wel goed geschreven. Ja. Ik weet dat ik gewoon met een apendies. Dit is een titel, dan doen we allereerst dan. Met de eerste zin beginnen. De wolf en de 7 geitjes. Doe het goed. Geitjes, let even op. Goed, een geit, ook robbend en dan S-J-E-S. S. 7 en geitjes hebben we al een keer gehad. Een of meneer? Dat is erg creatief. Onduidelijk is fout. Onduidelijk is fout. Voor de lui die juist wie in onderwijs zitten, die weten als het niet te lezen is. Fout. Sliep te doen. Het wordt spannend, maar ik hoop dat ze een beetje opscheten. Ik vind het super leuk dat ik weer kom, maar ik leer eigenlijk nooit van tevoren. Mijn mama houdt me altijd over om mee te doen aan de Maastrichtse dicté en dat was ook weer dit jaar zo. Eindelijk zou ik wel eens zeggen, want het heeft een paar jaar gedoord. Ik ben al een stuk of 5, 6 keer in de top 3 terechtgekomen. Maar nu eindelijk een keer gewonnen. Daar ben ik wel blij mee. Geen van de Smit, toen Maastricht blijven schrijven, af en toe de fouten die ze maakt opzoeken en dan kun je het kans goed. Wie zag ik Nou, dank je.